Château Meiland was een ongekend succes voor Martin, Erika, dochter Maxime en kleindochter Claire. Inmiddels is het alweer precies een jaar geleden dat het gezin uit Noordwijk de Biezen pakten en naar Frankrijk vertrokken voor het programma. En daar staan ze eventjes bij stil op Instagram. Vandaag precies een jaar geleden kwamen wij hier aan in de modder en de kou, schrijft Maxime bij een schattig familiekiepje met vader Martin, moeder Erika en haar dochtertje Claire. Het gezin begon gelijk aan hun Château Meiland avontuur en toverden een enigszins vervallen kasteel om tot een droomparadijs. Wat is er veel gebeurd het afgelopen jaar? En dat klopt ook wel, zo heeft de familie de gouden televisiering gewonnen met het programma, een eigen wijnlijn opgezet, zitten ze al jaren volgeboekt en komt er een nieuw seizoen aan. De Meilandjes hebben dus genoeg om blij mee te zijn en willen alle fans bedanken voor de vele enthousiaste en lieve berichten. Het kasteel staat als een huis en de gasten blijven dan ook binnenstromen. Bovendien verschijnt het nieuwe seizoen van Château Meiland ergens dit jaar weer op de buis. Er is dus genoeg om naar uit te kijken voor de fans van het gezin en de familie zelf. Wij zeggen proost op een nieuw seizoen au Château. Van wijnen krijgen de Meilandjes allemaal geen genoeg en daarom kon een eigen wijnlijn natuurlijk niet uitblijven. Bekijk de video hieronder over de lancering van hun eigen alcoholische versnapering. All I say is why you trippin' for? She's just a friend, I don't pretend. Mannequins, I'm a real man. I got soul, no Pinocchio. Girl, I'm not deceiving. I told you, girl, I'm not lying.